Recht uit het noorden, mijn wieg in de stad. Ja, mijn Amsterdam, ik heb je gehad. Gezakt naar het zuiden, gestuurd op de bron. Verscholen in een klein dorpje op de grens ligt de voor vele Zundertenaren bekende locatie Kerk en Kloosters van de Middelbroeders Kapucijnen aan het Dreeftemeerseldreef. Iedereen is hier wel eens geweest en heeft wat gedronken, gespeeld in de speeltuin, in het park gewandeld of een familielid een zogenaamde heroom bezocht. Wat minder goed bekend ligt op een steenworp afstand verder naar het zuiden de Meerselmolen. Een gerestaureerde watermolen die zeker een bezoek waard bleek. Ros TV liet zich in en rond de molen rondleiden en maakte voor u dit verslag. Op zondag van 10 tot 5 is deze molen gratis onder begeleiding van een vrijwillige gids of molenaar te bezichtigen. Van harte welkom mensen op de Meerselmolen. We zijn hier op een heel oud industrieel gebied. Want sinds 1380 ongeveer is al bekend dat er hier een molen gevestigd was. Op schrift. Dus wij vermoeden dat er voor die tijd al molens stonden. Die watermolens op de markt, rivier de markt die daar loopt, die is gekanaliseerd in de jaren 60. Die is dus is een meandermolen of een meanderloop, zeg maar, rivier. En in die meander stonden in die tijd, vroeger, 8 watermolens. Van hier tot Hoogstraten. Dat betekent dat ze dus in dat verval van 3 meter 8 molens hadden staan. Vlaams en flamenco, 2 passies, 1 na. Laat mij voor een Spaanse Brabander gaan. Van oorsprong verbonden met meer dan 1 taal. Maar een grens trekt een streep door het hele verhaal. Je hart is gebroken, daarom dit chanson. Want Brabant, jij bent de bron. Jou verbinden, dat is wat ik wil. Maar waar jij vandaan komt, maakt juist het verschil. Bourgondisch geniet ik jouw mooie cultuur. En in die ontmoeting vind ik mijn natuur. In heel de geschiedenis heeft het bestaan dat zoveel culturen hier samengaan. Europa, de wereld, de ruimte, de zon, maar Brabant. Jij bent de bron. Ik zoek naar de reden waarom ik hier ben. Waarom ik mij thuis voel, mijzelf herken. Waar bouw ik op voort? Wat is hier gebeurd? Hoe heeft die historie Brabant gekleurd? Gebouwd op het zand met een randje van klei. Daar kan ik in aarden, dit land is van mij. Dus nu naar de oorsprong, naar hoe het begon. Want Brabant, jij bent de bron. Breda, Brussel, wat is de band? Waarom zijn wij samen in dit Brabantse land? Hier ontstaan als wij onze krachten bundelen gaan. Zoek met je hart naar wat het u doet. En als we geluk hebben, komt het nog goed. Zoek mee naar de oorsprong, naar hoe het begon. En vind dan in Brabant jouw bron. En vind dan in Brabant jouw bron.